Ook het afgelopen jaar heeft de Nierstichting zich ingezet om de levenskwaliteit van nierpatiënten te verbeteren. Dat deden we door middel van tientallen projecten. Wetenschappelijk onderzoek speelt daarbinnen een belangrijke rol. Maar de Nierstichting doet meer. Omdat er nog steeds te weinig donoren zijn, hebben we donatiefunctionarissen aangesteld om orgaandonaties in ziekenhuizen beter te laten verlopen. En op dit moment voeren wij dankzij uw steun een actie om ervoor te zorgen dat het acute tekort van meer dan 100 dialyseverpleegkundigen wordt opgelost. Een taak van de overheid? Zeker. Maar waar nodig, neemt de Nierstichting ook zelf haar verantwoordelijkheid. Dat alles, en nog meer, is alleen mogelijk dankzij u. En daarvoor wil de Nierstichting u, namens alle nierpatiënten, nog eens hartelijk danken. Nu in Nederland, Slamadatan in Zeewolde. Vanaf 29 maart is de EMO weer open. Bel 0900 0804, 20 eurocent per minuut. Of ga naar www.centerparks.nl. Centerparks, even helemaal weg. NOS Radio 1 Journaal. Het nieuws van 2 uur. Dick Advocaat wordt vanaf 1 juli part-time coach van het Nederlands elftal. Een jaar later treedt hij volledig in dienst van de KNVB. Dat heeft directeur betaald voetbal van de KNVB Kessler bekendgemaakt. Volgens Kessler hoeft Advocaat zich in de toekomst alleen bezig te houden met het Nederlands elftal. We hebben nu geopteerd voor het opdelen van de taken van de bondscoach. We gaan werken aan een structuur met een technisch manager die met uitzondering van het Nederlands elftal verantwoordelijk wordt voor het vertegenwoordigend voetbal en de uitvoering van het masterplan jeugdvoetbal. Gevolg van deze verandering is dat de bondscoach zich voor het vervolg alleen hoeft te richten op Oranje. Zoals feitelijk ook het geval was met Frank Rijkaard voorafgaand aan het tijdperk van Gaal. Advocaat is nu nog technisch directeur bij de Schotse voetbalclub Glasgow Rangers. Die club weigerde hem volledig af te staan voor het einde van zijn contract in juli 2003. Daarom wordt het tot die tijd een deeltijdfunctie. Voor de oefenwedstrijden die de komende maanden op het programma staan tegen Engeland, Spanje en de Verenigde Staten zal Advocaat door de Rangers worden vrijgemaakt. Assistenten van Advocaat worden Willem van Hanegem en Bert van Lingen. Advocaat is erg tevreden met de keuze voor Van Hanegem. Nou, het is heel belangrijk dat je iemand naast je hebt die aanvult, die loyaal is, die verstand van voetbal heeft en daarnaast ook zelf nog aardig heeft kunnen voetballen. Dat is eigenlijk wel de hele belangrijke reden. En een van de weinige mensen nog in Nederland is die een eigen mening heeft over voetbal en die ook nog durft te vertellen. Het trio Advocaat Van Hanegem en Van Lingen begeleidt het Nederlands elftal tijdens de kwalificatie voor de Europese kampioenschappen in 2004 in Portugal. Oranje speelt daarin tegen Tsjechië, Oostenrijk, Wit-Rusland en Moldavië. KNVB-directeur Kessler zei op de persconferentie verder dat ook aan Johan Cruijff was gevraagd of hij beschikbaar was, maar die liet weten geen interesse te hebben. Klanten van zorgverzekeraar Amicom kunnen binnenkort in 11 ziekenhuizen in Duitsland worden behandeld. Het bedrijf in Enschede tekent daarvoor binnenkort een contract met de Duitse ziekenhuizen. Verder gaat Amicom afspraken maken met een Duitse verzekeraar om nog meer zorg uit te kunnen besteden. Daardoor kunnen verzekerden van Amicom die op een wachtlijst staan sneller worden behandeld. In Duitsland zijn geen wachtlijsten. Veel inwoners van Afghanistan willen dat de internationale troepenmacht wordt uitgebreid. Dat heeft interim premier Karzai gezegd tegen VN-secretaris-generaal Annan, die vandaag een bezoek brengt aan Afghanistan. In en rond de Afghaanse hoofdstad Kabul is nu onder Britse leiding een internationale troepenmacht aanwezig. Dat zijn nu zo'n 2200 militairen, onder wie ook Nederlanders. Later moeten dat 5000 militairen worden. De missie is beperkt tot Kabul, maar volgens Karzai willen veel Afghanen dat er ook naar andere delen van Afghanistan militairen gaan. VN-chef Annan wilde hier nog niet op reageren. Hij zei wel dat hij het met Karzai heeft gehad over de vorming van een Afghaans politiekorps en een Afghaans leger. Het Koninklijk Huis heeft op internet een felicitatieregister geopend voor Willem-Alexander en Maxima. Iedereen krijgt daar de gelegenheid hun geluk te wensen met hun huwelijk volgende week zaterdag. Het adres van de website is www.koninklijkhuis.nl/huwelijk. Dinsdag hielden Willem-Alexander en Maxima een rechtstreekse chatsessie op internet. Die liep na enkele minuten vast, volgens KPN, door sabotage van hackers. Het weer in de loop van de middag en avond vanuit het westen regen. Middagtemperatuur rond 6 graden. Morgen eerst wat zon, later regen en veel wind. Het wordt dan 10 graden.
ANWB Verkeersinformatie. File op de A50 Arnhem richting Apeldoorn. Er staat tussen de afrit Loenen en het knooppunt Beekbergen 3 kilometer door een ongeluk. Er zijn hier 2 rijstroken afgesloten en u wordt via de parallelrijbaan geleid. Ook afgesloten de N202, de weg IJmuiden-Amsterdam tussen Sparenwoude en de aansluiting met de A22 door een ongeluk. En de N305 Almere-Dronten tussen de afrit Nijkerk en de aansluiting met de A27. Dat komt door een gekantelde vrachtwagen. In beide gevallen is er een omleiding. Ja, ik bestel voor mijn bedrijf alleen nog maar bij Overtoom.nl. Hier, riante vergadertafel met bijpassende voor thuis. Precies wat we zoeken. Oh ja, steekwagen voor de jongens in het magazijn. Bestellen wanneer ik wil en voor scherpe prijzen. Daar kies ik voor als ondernemer. Overtoom.nl. Dat is snel. Hallo, wij zijn de Easy Aloha's. Wij zijn de discjockeys van Zaal Hollandia. En we komen op tv. En we presenteren de presentator van een programma over het leven zelf. Op donderdagavond, laat. Deze week is het die mooie priester Antoine Baudard. Zaal Hollandia, bij de NPS op Nederland 3. Vlak na Nova. Naar de stoplichten linksaf. Hier rechtsaf. Bij de rotonde rechtdoor, ho ho, hier rechts, hier links, links. Na 100 meter, na 20 meter, hier linksaf, naar de spoorboom. De Fiat Doblo Cargo, met 1.9 JTD dieselmotor en Connect navigatiesysteem. Dat rijdt niet verkeerd. De Fiat Doblo Cargo. Kijk op Fiat.nl of ga naar uw Fiat bedrijfswagendealer. Eén op de middag. De NCRV. Goedemiddag, mijn naam is Klaas Drupsteen en u kunt tot 5 uur naar ons luisteren, naar 1 op de middag. Besmet Nederlands kalfsvlees in de winkel, giftig visafval door het veevoer en Chinese zwijnen die ten onrechte tot worst vermalen zijn. Hebben we wel iets geleerd van de BSE-crisis? Niet alleen van de BSE-crisis, ook een aantal andere calamiteiten in de diervoedersector hebben de diervoedersector toch duidelijk met de neus op het feit gedrukt dat ze moeten zorgen dat ze het goed voor elkaar hebben. De hoogtijdagen van Big Brother en de bus zijn voorgoed voorbij. De klok moet terug naar de tijd van de grote familieshows. Nederland is weer klaar voor Feel Good televisie. 1, 2, 3. Kun je nog showbiz, hè? Gisteren besloot de politiek dat er een enquête komt naar fraude in de bouw. Voorlopig gaan aanbestedingen nog steeds op de oude manier, met envelopjes die uit een bus komen. Dan ga ik naar de envelop van HBG, als je wil. Komt met een aannemersom van 741.800 euro. En verslaggever Teun van de Keuken is vandaag ook weer op pad. Teun, waar ga je naartoe? Ja, Klaas, drama aan de KI Twente. Het lesvarken is namelijk gestolen. En natuurlijk gaan wij vandaag proberen dat terug te vinden. Thank you.
in a land where he once stood with pride. But he'll find his way by the morning light. All across the nation, coming from young hearts and minds, battle drums and old guitars, singing songs of passion. It's the truth that Los Lobos was dit met Will the Wolf Survive. Besmet Nederlands kalfsvlees in de winkel, een BSE-koe. Giftig visafval door het veevoer en Chinese zwijnen die ten onrechte tot worst zijn vermalen. Een jaar geleden werden naar aanleiding van de BSE-crisis strenge maatregelen genomen om het veevoer in ons vlees zo veilig mogelijk te maken. Maar er gaat dus nog steeds veel mis. Hebben we wel iets geleerd van de BSE-crisis en de andere perikelen? Nou, ik praat daar straks over met Siem-Jan Schenk van LTO Nederland en Remy Poppe, Tweede Kamerlid voor de Socialistische Partij. Maar eerst de praktijk, want ondanks dat er nog steeds dingen fout gaan, willen minister Brinkhorst en LTO Nederland de strenge BSE-maatregelen alweer versoepelen. Zij zetten vorige week de weg naar het gebruik van diermeel in veevoer weer open, maar levert dat niet onnodig risico op? Maarten Bleumers ging naar veevoerbedrijf Agrifirm in Meppel en liet zich rondleiden door de directeur divisie veehouderij, de heer Wals. Dit zijn kaalpersen en hier wordt het meel wordt geperst tot brokjes. Dit is voor rundvee? Dit is voor de rundvee. Gaan even een rustigere plek opzoeken. Lijkt wel. Kijk, dit is hier de regelkamer. Goedemorgen, heren. Goedemorgen. Hier wordt het hele proces aangestuurd. Van begin tot eind, van de ontvangst van de grondstoffen tot de aflevering van het eindproduct. Voor beide delen van de fabriek? Ja, dat kun je hier eigenlijk op de schermen zien. Het rechterdeel van de controlepaneel is voor de leg en het linkergedeelte is voor de rundvee. Het feit dat hier samen onder één omkapping zit, brengt voor u natuurlijk wat regeltjes met zich mee. Waar heeft u zich hier aan te houden? Ja, waar we in feite voor moeten zorgen is dat er absoluut geen vermenging plaatsvindt. Maar dat kan ook eigenlijk niet, ja. Want je hebt het risico heb je eigenlijk alleen bij inname. Als je zeg maar het legmeel in de verkeerde fabriek of het diermeel in de verkeerde fabriek zou stoppen. Maar dat is eigenlijk uitgesloten. Wordt hier gebruik gemaakt van diermeel? Of you and me, you look so
my name. Oh, you can call me baby. I remember you love to take your time to get in the mood. Oh, yes you do, yeah. But once you're in the mood, you like to go straight to the groove. Goedemiddag, dames en heren. Hartelijk welkom op 1. Straks kunt u kijken hoe goed het gesteld is met uw algemene ontwikkeling in Team Vertaal en Smarttest. Nu kunt u kijken naar een samenvatting van de interreligieuze gebedsdag gisteren gehouden in het Italiaans Assisi. Op initiatief van Paus Johannes Paulus II zijn daar vertegenwoordigers van diverse godsdiensten vanuit de hele wereld bijeen om samen met hem te bidden voor de vrede. Het commentaar krijgt u van Teun-Jan Tabak.